Een roenreizende kleerbibliotheek. Zo neemt initiatiefneemster Julia Benedictus van Gariep de kleerketting die in de hele regio rondgaat. De tassen met 200 kleen hebben meerdere voordelen. Voor mij is het worsten niet wel een belangrijk punt. Maar ik moet zeggen, ik vind het echt wel heel leuk om al je kleding te krijgen uit winkels dus het zelf eens net komst. Ik bedoel, er komt toch weer naar je merkentje, naar je stijl. En waarom is mij wel het kind heel wat uit iedereen. Ik bedoel, als het net breed haast, maar dan haast nog wel wat kleding die net meer passen. Dan kan het een hele mooie manier wezen om toch die garderobe een beetje te verfrissen. Els die de tas krijgt, mij er wat indwaan en eruit helje. Betingst is dat de kleding in goede steed binnen. Er doggen al 80 vrouwen mooi onder de kleerketting. En het is zo'n succes dat er intussen ook een herentas en een bennetas is. De dameskleding heb ik jongen en daar heb ik me voor aanmeld. En toen een schofje die en toen zei ik tegen Julia, is het ik wat voor de band? Want ik zei, dat gaat ik zo goed. En die kleding bleef soms wel goed. Die gaan er 3 jaar kennen. Ik had zelf jouw band, dus dan is genoeg kleding in de huis. En zo hadden we met Julia oppraten en weer de damestassen begonnen, of de bannetassen begonnen. De animo wordt steeds meer. We gaan nu om en bij de 24 tot 28 deelnemers in de regio. De tas met de zwarte stip, die is Aafke. Ja. Er is een appgroep waarin de deelnemers een waar op beheer te houden. En ze laten een waar mooie vindsten zien. Julia en Aafke hebben zelfs ook al mooie items uit de tassen scoren kind. Hier is de kleid uit de tas. Nou, ik denk, ik doe zelf ook even wat uit de tas om. Want ja, ik vind wel regelmatig wat. En dan haast wel wat nice leuks.